Hey, ook kijkers van Shadow Games 23. Ik ben Ronald en vandaag ben ik hier weer terug voor jullie met meer GTA 5. En jongens, vandaag gaan we eerst Michael eens even een lekkere spin laten nemen door ze gaan robben. En daarna gaan we eens even de kant op van de grote L, wat ik inmiddels weer herinner dat dat Lester betekent. My god, oké, goed. Eens even zien, garderobe. Waar is die garderobe dan? Ik ben verdwaald in mijn eigen huis. Oh god, mijn controle glijdt weg, nu. Nee. Oké, nou, ik ben in mijn bed. En ik ben nu hier. Oké, change clothes. Suits, want het moest netjes. Full suits. En we kunnen een top-ass suit en een grey suit. Nou, top-ass staat cooler, want nou, het is Michael, dus wat dat betreft. Oké, goed. Nou, wij zien er weer helemaal spik en span en fris en vreutig uit. Dus wat dat betreft. Ik moet trouwens ook nog even langs het wapendealer, want ik heb totaal geen wapens. Dus wat dat betreft, doen we wel eens wat er langs komen, denk ik. Volgens mij was er bij die L iets van een wapenwinkel, herinner ik mij of zo. Van de kaart, ik weet het ook allemaal niet hoor. Ik kan ook allemaal dingen uit mijn kop halen, ik weet het allemaal niet hoor. Misschien ben ik wel gewoon scheel. En mijn stem valt weg. Zo, dat is wel iets beter. Och, moet je... Nee. Kan iemand dit stuk schroot even van mijn erfhaven halen, alsjeblieft? Dank u wel. Goed. Oh, kijk, het is de paal naast. Lolcats. Oké, nou, ik zeg eerst naar de ammunition. Want dat hebben we nodig, namelijk. Eens even kijken. Kom op, hup. Vroom, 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 vroom. Oké, goed. Ik neem even deze auto. Oké. Nou, hier langs. La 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 la. La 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 la. Dat was de eerste botsing alweer van de dag. Oké, goed. Holy. Oh, god. God, kom erop met je prius. Ik heb geen business met jou. Je economisch verantwoorde. Lulhannes, dat was weer een Inverness. The fuck, man. Oké, goed. Heb ik je op deze weg niet ook al toen in de Furnace weggehaald in de vorige aflevering? Nou, het zal wel. Meneer, pas nou toch op. Ik rij hier. Wauw, mijn driving is omhoog gegaan door die botsing. Lol. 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 Oh, dat was ook wel heel erg pro. Nou, move it. Move it. Ik kom eraan. Moven. Ik wil heel aankomen vandaag. Niet dat dat gaat lukken. En niet dat dat ook al is gelukt. Want ik heb al een paar deuken in de auto gereden. Maar laat me op zijn minst... met vier wielen daar naartoe komen. Alsjeblieft, doe me een lol. Ja, toetoot, jullie kunnen toeteren wat je wilt. Maar ik rijd gewoon naar de goede kant van de weg, jongens. Oh shit. Taxichauffeurs en auto's. Oh god, jeeps. Oh god. Nou, we zijn er bijna. Oh ja, nou, daar hebben we dat geneuzel alweer, hoor. Nou, kom op. Hup, ja. Meneer, het is ook niet erg handig om daar voorbij mee te rijden, hè. Dan weet je gewoon dat je problemen krijgt met mij. Met de Michael Katzen. Zien we zien, oké. Okay. Ja, godver. Ooit gehoord van richtingaanwijzers. Doe een lol. Mannen. Ja, aan de kant. Nou, even die auto even goed parkeren. Ja, dit verstaat wel. Heel goed gedaan, Michael. Nou, stel je idioot arbeiders even op solimiteren. Oh, die brandkranje ligt er ook zo doodleuk. Nou, eens kijken wat de ammunition vandaag voor mij in petto heeft. Wat hebben zij voor Michael? Browse through armor. Browse to weapons. Ammunition. Pistol. Ja. Oké dan. Zo. We hebben geen geld meer, maar dat maakt niet uit. Ik heb een AK-47 gekocht. Even kijken. Volgens mij moeten we nog wel iets van armor. Nee, dat kunnen we allemaal niet. Wauw, dat is duur, hè. Oh, super heavy armor. Heb ik eigenlijk wat van die meuk? Nee, niet dit, Ronald. Keer de knopje. Even kijken, heb ik geen inventory voor armor? Oh, dat is wel poep. Dacht ik dat had. Nou ja. Dan hebben we dat er niet. Ja. Goed, moet even naar de overkant, want daar is Lester. Eens even kijken. Toch, die gast heet toch Lester of niet? Of was dat weer iemand anders? Nou, ik weet het ook allemaal niet meer. Ja, Anna Kaltman. Ik heb ook wat online gespeeld namelijk. En daar staat ook een Lester in, dus... Het zou heel goed kunnen dat het ook die Lester is. Dus even zien. Oké dan.
Hey, volgens mij is het nog dezelfde ook nog. Hey, het is dezelfde als dat online. YOLO. Lijkt me best logisch eigenlijk. Oh, Michael is er bos. Indiana Jones, heilige graal. Met Henry Jones Jr. en Henry Jones Sr. En nazi's natuurlijk ook nog. Kwamen er ook even voor, ja. Oh, god, dan erop met die Martine met razen al. Die gast is niets meer dan een arme sloeber die geen huis meer heeft. Hij woont op straat nu. Jongen, we gaan gewoon allemaal geld pakken. Rof gewoon zo groot. Zo'n busje met geld erin. Moses, ironically, he found Jesus. All those Irish crazies, they mostly just disappeared. That group in the south, they all went down. There was an Eastern European guy making moves in Liberty City. He went quiet. Okay. Iedereen is dus kasjewijlen. Okay. Well, we're gonna need a crew. You got any contacts in LS or not? I've been working with someone, but they're too unpredictable. I'll have to reach out to some other guys. Oké, dus je had ook gewoon nee kunnen zeggen, dat heb ik niet. Maar goed. Oké, waar moeten we allemaal heen dan? Jewelry. Oh mijn god, we gaan een juwelier overvallen. I like it already. Ja, dat is de eerste deuk alweer. Wat heb ik toch met palen gegeten? Ja, ik weet niet wat het is, maar een of andere magnetische aantrekkingskracht of zo. Ik wil ze altijd onderreden. Miep, miep. Ja, meneer de bus. Ik moet er langs. Oké. Oh god. Mooi over de stoep gereden. Ja, hallo. Meneer. Even aan de kant. Oh. Ik begin het weer terug te krijgen, jongens. Nog steeds wat krasjes en wat deukjes, maar goed. Ja, godver. Ik heb zo geen idee wat die gast allemaal lult, hè. Echt, ik weet het allemaal niet, hoor. Ik wil gewoon geld zien. Manish, doekoe. Geld, flappen. Het stinkende papier. Ja, zo wordt het ook genoemd. Het betaalmiddel van tegenwoordig. Zo, we zijn er alweer bijna. Zo, halve les doorgekroes straks van de hand. Oké. Oh, we zijn er al. Hier is het. Of niet? Is die niet? Waar is dat dan? Oh, ik moet de auto parkeren hier. Oké. Had ook wel wat duidelijker gemogen, maar goed. Zo'n groot blauw ding misschien, maar goed. Go to the jurist. Oké. Press. Is it enter glasses? Hit the camera. Oké. Nee. Eens even zien. Waar is dat nou dan? Nou, een beetje rennen, een beetje fort maken. Is het hier dan? In een andere straat misschien? Oh ja, hier is het. Oké. Michael, loop eens door, man. Hup. We hebben niet eeuwig de tijd. Goed zo. Eens even zien. Oké. Van Shellico. Of zoiets. Die namen altijd. Waarom kan het niet gewoon Piet's juwelierwinkeltje zijn of zoiets? Links. Oh ja. Oké, dat. En dat. Ja, jongen, hier. Goed zo, eindelijk. Jongen, hij heeft wel een coole bril op, dat is wel nice. Ik wil altijd zo'n bril hebben, mijn spionagebril. Hé, hey, mevrouwtje. Gaat het met u? Sir, I'm sure we can help you. Tell me about her. What's her taste? Cheap. Thank God. This ain't my wife we're talking about. I don't know. I don't want to spend too much. I'm thinking maybe. Giraat. 10 grand? Holy shit. Ik wil even zeggen de krapkrent, maar nee. Perfect clarity jewels.
18 karat gold, 950 platinum. Platinum, oeh, mag ik dat? Of platinum. Glimt zo mooi. God, wat is die maken toch een vriespeuk. Get back in the car, oké. Okay. Nou, dan ga ik dus niet even door de winkel heen lopen. Nou, eens even fitness. Noem Michael 1-2-1-2-1-2. Met die luie reet van jou de hele dag op de bank zitten, chips eten, dan kopen we er ook niet natuurlijk. Eens even kijken. Goed. Hatsen flat. Oké. Okay. Verder, exact point to the roof. Dat snap ik ook wel, ja. Misschien iets van een ladder of zo. Kunnen we geen brandweerwagen stelen en dan gewoon zo'n ladder gewoon YOLO. Nou, waar is dan iets? Oh, hier is iets. Ja. Go up to the roof. Oké. Okay. Of go to the rooftop. Oké, okay. ook goed. Zelfde laken en pak. Eens even kijken. Er zijn ook geen bouwvakkers of zo. Nee. Ja jongen, ik ben al lang bezig om naar het dak te komen. Hartstikke idee, oké. Okay. Hé, hey, ik ben ook nog op het dak ook nog. Ik dacht nou gewoon ladder omhoog, nou YOLO is altijd zo. Altijd met een ladder omhoog. Zo voor het eerst dat ik meteen iets goed doe. Wauw. Oh god, get to the high ground and take some shots. Goed, wel hier gaan we tot. Heb ik regen. Ik heb werkelijk geen idee waar ik heen moet. Nee, ik ga hier gewoon naar boven. Hup. Michael, doe eens klimmen, jongen. Of niet? Oh, daar is een trappetje. Ik hou van trappetjes. Maken dit allemaal een stuk makkelijker voor mij. Even kijken, waar moeten we er precies allemaal heen? Oh, hier is een ladder. Oké. Okay. Ik vind het helemaal niet erg als we een ladder hebben. Ladders mogen er voor mij altijd wel zijn. Oh god, we gaan helemaal goed. Wat heb ik vandaag? Ik ben gewoon fucking MLG Pro in GTA, jongen. Dit zijn vents. Moeten we deze hebben? Of die? Nou, ik zie nog niks, dus ik ga hier maar heen. Go to the vantage point. Oké, okay, goed dat we hier dus heen zijn gegaan. Hup. Gelukkig heeft Michael geen last van hoogtevrees. Oké. Okay. Ja, nou, waar moeten we op een foto zijn? Ik maak gewoon van alles een foto. Dat... Oh, wauw, ik ben gewoon MLG Pro vandaag. Michael, je bent echt goed. Oké, get back to the car. Michael heeft niet zoveel health meer, dus ik denk niet dat hij dat haalt. En als hij dat haalt, dan is hij fucking MLG Pro. Nee, dat haalt hij niet, dat weet ik nou al. Had hij... Nee, Michael, wat je doet is... Ik wou niets, ik wou het. Ik haat mezelf. Dat was mijn goed doen streak voor vandaag, jongens. Waarom? Nee, kom op zeg. Oh, waarom nou, Ronald? Je moet dat soort meuk niet proberen. Dat gaat fout. Ja, dat weet ik ook wel. Jezus. Ja. Klimmie, klimmie, klimmie. Klim, klim. Up, up, up. Oké. Okay. Nou, moet ik die hele mug op voor de zet natuurlijk. En ja, jongens, ik ga het inderdaad zo meteen nog een keer proberen om eraf te springen. Ik zou het waarschijnlijk ook niet weer overleven, maar je weet me nooit natuurlijk. Hè. Ik wil er afspringen, ik wil het doen, ik wil Assassin's Creed style. Hup, daarop, oké. Okay. Ja, maar ik ben al bezig, ik weet waar je heen moet gaan of niet dan. Kwast. Nou, dan moeten we even kijken waar we op foto zetten. Nou, dat. Dit haal ik toch nooit, man? Tuurlijk wel. I can show you the world. Good, Michael!
Jij bent echt een acrobaat van Lekme versie. Sorry. Oké, dit keer zal ik niet meer Leap of Faith gaan doen. Ik dacht dat ik dit wel ging halen met full health. Godverdomme, moet ik weer alles overnieuw doen. Jezus, ik begin mezelf echt te haten langs mijn hand. Nou, naar binnen jij incompetente acrobaat zakkenwasser. Hup, 1-2, 1-2, 1-2, 1-2, move your arsh. Drie peperstieren hier. Heel fijn, heel fijn. Het is Los Santos. Het had Los Angeles te zijn. Not. Hup. Ja. Ik heb dat 1000 keer gedaan, man. Ik weet niet wat ik doe, zo langs mijn hand. Oké. Nou, even heel YOLO Polo Swag klik. Oké. Jongen. Goed zo. Die game regent de bier langs. Nou, ga ik het hele stuk weer terugwandelen. Oké dan. Oh, what the fuck, Michael? Wat doe je, gek? Oké, 1-2-1-2-1-2-1. Nou, sorry voor dat productiedingetje, meneer. Het spijt me heel erg. Ik zal het niet opruimen. Nou, mijn stamina is geïncreased. Dan heeft het in ieder geval één doel gehad. Jongen, als je even je bek gaat halen, ja, dan anders volgende keer mag jij het gewoon allemaal gaan doen, ja? Dank u wel. Nou. Huppakee. Dank u wel, meneer. Jezus Christus. Ik vind het zo grappig van die trap afgaan. Het ziet er gewoon geniaal uit, gewoon. Here, take your glasses back. Zo, even die kutbril. Ik ben niet chagrijnig, oké? Poep Michael met zijn hoofd. Nou, ik kleef er alle kanten op, want we hebben sportbanden en het is fucking glad hier. Go to the garment factory, oké. De gourmet factory. Ja, aan de kant allemaal met je Roy Infernus, dit gezet met gereed. Kijk, nou, ik kan wel fatsoenlijk rijden. Het zou me zo verkrekt zijn. Oh, dat nog een Infernus, geweldig. Het zou mij zo verkrekt lijken. Ja, godverdomme man, heb ik gezegd dat je moet rijden. Kan ik mijn zin afmaken, dank u wel. Het zou me zo verkrekt lijken, daar reed nog een Infernus. Oké, het leek mij zo verkrekt als gewoon het in die tunnel ook zou regenen. Of dat er gewoon water lag op de vloer, weet je wel, dat het een bug was of zo. Leek me zo gehandicapt. Oké, we moeten nog minder dan een mijl rijden. Oké, dat is iets in ieder geval. Godverdomme. Ik glibber echt alle kanten op hier. Moet je kijken, man. Dit is niet normaal hier. Miep, move your arsh. Mag niet rijden met een scooter op deze weg. Wie, Franklin? Nou, Franklin is je homie, hè? Oepsies. Oké, wel heel erg sarcastisch, meneer de kubus. Ja. Hallo, ik moet hierin. Dank u wel. Oké. Zo. Donald Bros, we zijn er weer. Tafel 5. Die is echt oerlelijk. Gewoon old school clipboard gebruiken hier. Ja, steek je gewoon in de fik. Decisions. That
is your domain, my friend. Here. Oké, wel, wat moeten we nu doen? We go in smart, or we go in loud and dumb. Yo, loud and dumb, let's go jongen, met AK 47 gewoon een beetje schiffels schelden. Dat gaan we doen. Then hit the cabinets while everyone's out. You'll have to source the gas, of course, but crowd control won't slow you down, and that might improve the take. The cover is pest control, so no one will look twice when you're wearing gas masks. That means getting a pest control van, though. You go in dumb, and you'll need your famous way with people and four carbine rifles. We can't No, we've got to find some in circulation. It's awkward. It's real awkward. But this is the gun favored by LSPD tactical teams, so one of their vans is probably a good place to look. Oké, maakt me niet uit. Ik wil loud en dump. Want wij gaan Leroy Jenkins. Dat gaan we doen. Ja. The driver you pick will of course source some bikes. You come out of the store and make your way through the new subway tunnel they're digging off the Del Perro freeway. You lose the cops in there and meet a truck in the LS River. All right, I want my guy Franklin on the getaway. He can handle a bike. All right, if you vouch for him, I'll take the risk. So okay. Run into the front door or try to play it smart. Jongen, ik wil loud. Ik wil echt loud. Ja. Select personnel with that in mind. Even kijken, driving skills, composure, vehicle choice, of composure bedoel ik, lol, ik krijg geen Engels, en cut. Cut is waarschijnlijk het deel wat ze zullen krijgen van de buit. Ik wil zo min mogelijk geld geven. Oké, doe die. This one's new blood. I've seen him drive, but ik wil gewoon zoveel mogelijk geld voor mezelf. Guns. Yeah, it might be hot and heavy in there. Ja, hij heeft ook een coole snor, dus ja, wat dat betreft. Ja, ja, die zeg ik toch. Norm. Came across as a bit of an idiot, but could be useful. Hacker. Back office, but this is the person who will determine how long you get inside. Oké. Oké, we hebben die, is 10%, die is 4%, heel goedkoop. Ik vind dat we die moeten doen. Zoveel mogelijk geld voor mij, want ik ben immers een krapkrent. Yes, dit is prima. Oké, dus nou moeten we achter een of ander LSPD busje of zo. My rep don't count for nothing no more. You're a dead man, Michael. I'll call you. Ik vind die gast zo verschrikkelijk eng, hè? Die Lester dude. Echt schandelijk gewoon. Mission passed. Causing jewelry store. Ah, oh, mission time. En we hebben de checkpoint gebruikt. Oh shit, sorry. Maar goed jongens, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Ik ga het hierbij laten voor vandaag. Willen jullie meer GTA zien, moet jullie even een like achterlaten. Want dat laat mij zien dat jullie meer van deze serie willen. En dat helpt mij ook enorm. Dan vraag ik jullie ook nog even om te abonneren. En volg me nog even op Twitter. @shadowgames23. Daar zie je echt alle updates over deze serie. Wanneer ze worden geüpload, enzovoort, enzovoort, enzovoort. En jongens, dan zie ik jullie later. Dus ja, later mensen.